Ik ben Jesse van Wieren, ik ben Sontje hier en ik zit op de app TikTok. TikTok is een app waar je filmpjes op bijtje kist van maximaal 15 seconden mijn muziek en maximaal 60 seconden zonder muziek. Weer die telefoon, daar krijg je toch wat van. En de app is bedoeld om die creativiteit te litten. Ande, oef, boom. Ande, oef, boom. Ik zit nu op 256.000 volgers. En het is kaam eigenlijk door mijn nichtjes. Mijn nichtjes zitten hier op de bank en ik zie het ernaast. En die wienen dus onder TikTok. En toen zei ik, nou, wat is dat? Want het wie van mij is nog best wel onbekend. Martha Dumptruck in the flesh. Here comes the cootie squad. You should shut up, Heather. Sorry, Heather. Look who's with her. Oh my god. En toen zeiden ze, nou, TikTok met filmpjes. En ik dacht van, nou, ik wie wel een beetje van de social media. Ik denk, nou, laat ik het maar eens een keer gewoon downloaden voor ik rap en vrienden afvoegen. Ja, en toen mijn tweede video, die zie je binnen 24 uur op 250.000 views. En toen ging het heel hut. Dan maken ze al je video's, door al je verschillende dingetjes. Klopt. Kun je me dadelijk zeggen, zijn we wat muziekje met die? Ja, tuurlijk. Ja, dat kennen we wel muziekje, ja. Ik denk dat dit wel een leuk idee is om op te nemen. Ik denk dat dat wel goed komt. Dan mag ik hem mooi even omzetten. En ik denk dat het allemaal leuk is, dat het dan, dat je dan eigenlijk als share. En dan stel je dan inkomsten in en dat is dan just van, wat is die ondwaan eigenlijk? Oké, dus dan had er dit zijn. Nee, wacht je. Dan zei er dit. En dan inrennen. En dan stick zij heel gek te dwaan. En dan doe ik hem weg. En dan no filter in. En dan gewoon eigenlijk gewoon terug in. Dus ik wat recht. Ja. Oké, neem hem op. En waar zullen er nou? De doelgroep is ongeveer van leeftijd van 8 tot en met 13 ongeveer. Ik denk dat dit een one-taker is. Serieus? Ja, serieus. Ja, het is echt een one-taker. Ja, dan ben je tevreden? Ja, serieus. Ja. Dus is mijn TikTok debuut. Ja, serieus, ja. Ja, ik hou ook heel vaak eigenlijk dingen oordbaar met bepaalde reporters of verslaggevers. Maar deze is gewoon in één keer goed gegaan. Dus ja, deze komt er eigenlijk boven te staan dan. De heeft hem er ook correct opzetten. Klopt. En nou? Ja, nou afwachten hoe het doet. Want hoe rap gaat het? Dan mag ik even snel zien. Hij zit nu op zo'n 150 weergaven. Nou, hij zit er hier een minuutje op. Ja, hij zit er nu een minuutje op, ja. Ja, en dan zullen de hype wat mensen die zullen zien. En die denken, leuke hobby, grappig, leuke bij. Ja. Maar het is echt serieus, hè? Ja, het is wel serieus, ja. Ik al binnen de filmpjes van 15 seconden. Het is wel serieus. We binnen mijn uzierlijke zin ben we naar Hellendoorn geweest, naar een attractiepark. En ik had er wel heel vaak zijn tegen mijn ouders, nou, ik ben bijvoorbeeld herkend in Ljout of ik ben ergens oors herkend. En dan zei mijn ouders, nou ja, het is heel wel of het maakt hun helemaal net zo vol uit. En toen randen we in dat park roemen. En er kwamen alle je band achter me aan en woonden alle je met me op een foto. En mijn ouders in de bief van, wat gebeurt je? Want die gingen het helemaal nog nooit meemaken. En mijn zussen die ziet echt alles te zien en die dachten van, wat is hier al hier aan de hand? Dus dat was echt het moment dat ze voor het eerst meemaken wat ik toen al eigenlijk 2 maanden meemaken. En nou heb ik niet eens maar daar mijn TikTok debuut echt gewoon. Ja, klopt. Hoe scoren we? Ik zal even zien, ik ben best wel benieuwd. We zitten op 2000 likes in 14 minuten. Nou, het is in een uur krijg ik gemiddeld 4000 likes. Nou, als ik in een kwartier al op 2000 likes zit, dan moet het wel goed komen. Dus ik denk dat deze video binnen 2 dagen wel op de 100.000 weergaven zit.